Hoe vervang ik het deurrubber van mijn vriezer? Veiligheid voorop. Haal de stekker uit het stopcontact. Het deurrubber zit aan de deur van de vriezer. Draai de schroeven los en haal het onderste scharnier eraf. Haal de deur eruit en leg deze op een zachte ondergrond. Haal het defecte deurrubber uit de deur. Plaats het nieuwe deurrubber en druk deze helemaal rondom stevig in de groeven. Zet de deur vast aan de bovenkant en doe deze dicht. Plaats het onderste scharnier en draai de schroeven vast. Zo vervang je het deurrubber van jouw vriezer. Direct een passend deurrubber kopen? Klik hier. Meer weten over onderdelen en accessoires voor in en om het huis? Klik hier.